Ik ben Titus Bergsma. Ik ben uitbater hier van het sportcafé en beheerder van de sporthal. Dit doe ik ongeveer 44 jaar en ik hou er nog haast op. Hé, beste jongen. Hier ben ik al. Ja. Ja, mooi dat je er bent. Komen de mensen hier altijd graag? Heel graag, ja. Wij willen doen in de tijd. Ik de eerste dat drank schonken waren en wat verpachten waren. Dus het snitswaai in de omkrieten, daar kwamen ze hier al dat ze hier een glaasje bier krijgen konden, een slukje. En dat kon bij die orensporthal net. Er waren alleen maar wat een knakworst en een glaasje limonade verkocht. Dus ze komen hier binnen om te voetballen of s'avonds te korfballen en ze komen als een balletje weer naar buiten? Ja, meestal, nou net altijd, maar dat kon wel. Is alles hier in het Fries? Ja, alles. Als er nog mensen is die om Utenswijk komen en is vragen wordt van waar maar beginnen, dan zeg ik altijd van nou, als je deze draagt voor mij, dan zit een vrouw en hier een man. Dus die wijzen, wie is het vanzelf? Dus en dat komen ze altijd te plakken. Zet je hem zo, dit is die doemspeel, wat Elsa niet naartoe heeft. En de meesten die hier komen. En die keer daar mooi een henging in en doen ze. En dat gaat vaak tot laat in de nacht. Maar er hebben hier heel wat mannen en vrouwen in hongen. Maar wel brengen, ja. Ja. Van, je kunt net zo gek bedenken of zij er wel even in hangen. Maar kan je er zelf in hingen? Nou, ik heb hem een beetje ontmantelen, want hij moet er, ze gaan hem onder losmaken, dus dat kan net meer. Dus hij gaat mooi naar huis daar, zit met poetsen en ik denk dat er in de kamer komt te staan in bus. Maar dit is dus waarschijnlijk het enige sportcafé in heel Nederland met een doelspeel in het midden? Ik denk het al. Als je hier mooi achter in de zeel rennen, dan... Hey! Hij heeft dit al even eens oprichten. En zo kunnen wij je een keer al de voorreken en oorskwam, kunnen je dan al urenlang kunnen hier gimmen. Wat doet dat, maar joh, als die band al een Titus bedankt is, jongen? Dan gaat de griezen wel worden grauwen. Nou, dat krijg je dan. Dat verwacht je net en dat ik niet verwachten van hun. Dus dat is wel heel leuk. Ja. Nou, maar wat lekker zit, jongens. Wanneer die mensen goed in bij zijn. Serieus. Titus, bedankt. Vind je die lekkerste? Die mars? Dit is mars. Hoe zijn we net? Bedankt. Alsjeblieft. Alsjeblieft.